We zitten in Veenwouden, in Sanje Safari. Dit is de plek waar onze Parapetty woont. Onze het is heilige grond. Het is een soort Graceland. Vredemoorn iere betiet wie het al drok in Sanje Safari te Veenwouden. Nood ek de beste tuin weer iepen mei, kwam het team van Jan Willem start op. Het maasprogramma op Radio 2, Del in de regio. Wij zijn hier natuurlijk gekomen om onze samenwerking met Patty te verlengen. De struisvogel, die we vorig jaar geadopteerd hebben. In Sanje Safari hier in Veenwouden. En wij gaan met een goed gevoel naar huis. Want de struisvogel wil met ons verder. Patty de struisvogel is intussen een nationale bekendheid. Maar haar voorspellende blik op onderoren voetbalwedstrijden mocht zij vreed zelfs ook beslissen over de toekomst van de adoptie die het team van Jan Willem start op in de eerste lockdown ongeveer wie. Is altijd een beetje schuchter, maar in een mooi drafje komt Patty aanlopen. En waar gaat ze naartoe? Ze gaat naar de gele. Doe maar. Ja. Je roept ja, maar... Ze gaat voor de gele emmers. En dat is? Dat is de €400. Dus ze heeft gewoon een verdubbeling van haar contract binnen. Voor de radiomakers wie op locatie radiomeidje na 2 jaar lang binnen zitten, een uitkomst. We zitten normaal gesproken in de studio in Hilversum en helemaal door al die lockdowns, we kunnen verder niet zoveel. Terwijl we het hartstikke leuk vinden om eruit te gaan en de mensen op te zoeken, de luisteraars op te zoeken. Dus we hebben dit heel erg gemist. Dus we hebben heel erg uitgekeken naar vandaag om er weer uit te kunnen en om hier naartoe te kunnen, om Wiemer te ontmoeten, om Patty en Henny te ontmoeten. Dus het is echt een schoolreisje, inclusief witte bollen met kaas. Voor eigenaar Wiemer Visbeek van de Beste Tuin wie de liveshow vanuit zijn bedrijf na 4 sluitingen door de lockdowns een enorme opkikker. Ek de help van 20 luisteraars wie tegen het verwarmend. Meer energie als dat ik op dit moment kan ik net halen. Ik ben voor een kwartier of jaren van bed. Dus ja, vanzelfs. Dit is een ontzettend grote boost. Mentaal we weer zo positief van al die leuke reacties. Al je meestal niet zeggen, oh, wie best op de livestream, best op de radio. We zitten ervoor. Ja, dat is geweldig. Het Sintje komt er nog bij, wat wil je nog meer? Het meidje van radio in een Beste Tuin wie voor Jan Willem ek een compleet nieuwe ervaring. Even denken, ik heb volgens mij nog nooit eerder in de dierentuin radio gemaakt. Het was ontzettend leuk. Af en toe best bijzonder dat je dan een liedje instart en dat die struisvogel even om de hoek komt kijken. Van gaat het allemaal goed hier? Ik moet wel zeggen dat de muzieksmaak van Patty viel mij een beetje tegen. Ze koos voor ABBA in plaats van de Beatles. Dat had ik toch liever andersom gezien. Maar daarentegen is Jeroen weer heel groot fan van ABBA. Dus er is altijd iemand blij van ons.